Dit is Papa Alpha 0 Echo Tango Echo voor de Daily Minutes met een nieuwsupdate voor vandaag, 9 september 2016. Dat is het bulletin van vrijdag. Vandaag morsen in diverse snelheden en een echt mooi plaatje in PD90. Vanochtend was er het voorproefje op de ballonfossie. Een ballon, een ballonnetje. Ja, die bedoel ik, de ballonfossiejacht. In de vorm van een ballon die in Duitsland werd opgelaten en die op kanaal 3 van de PMR446-kanalen te beluisteren was. Helaas deed de APRS van de ballon het niet, maar de telemetrie en gesproken woord was uitstekend te ontvangen. Diverse mensen stuurden daarvan opnamen op. Hartstikke bedankt hiervoor. Hier volgt een klein stukje. Minus 17,5 graden Celsius, Luftfeuchtigkeit 14,6%, Luftdruck 110,5. Hier ist Delta Lima 0, Mike Echo Sierra DL0 MES. Hamnieuws meldt dat in Amersfoort, waar zowel een D-Star repeater als een repeater voor DMR stond, de D-Star repeater helaas moest verdwijnen omdat het huidige ATOF-beleid het niet toelaat dat de twee digitale repeaters zo dicht bij elkaar staan. De DMR Mark repeater PI1 AMF verandert daardoor van frequentie naar 438175, waardoor je om deze repeater te werken je codeplug moet aanpassen. PI1 AMF hangt als een van de weinige repeaters in Nederland niet aan het Brandmeister-netwerk, maar aan, zoals gezegd, DMR Mark. DMR Mark werkt alleen met Motorola-repeaters, terwijl Brandmeister meerdere merken repeaters toelaat. Als gebruiker maakt het overigens niet uit, met een Hytera-apparaat of anders kun je wel via de Motorola-repeaters werken en zo DMR Mark gebruiken. Ook een lokale tolgroep uit de regio Amersfoort uit het Brandmeister-netwerk is via deze DMR Mark repeater beschikbaar. In Amersfoort is de bereikbaarheid via D-Star overigens goed via PI1 UTR op de Gebrandi-toren. Daarnaast bevindt zich met een beperkt bereik in Amersfoort-Noord een experimentele hotspot PI1 XDV op 430975. AT heeft de afgelopen maanden aangegeven dat het nieuwe repeaterbeleid niet de allerhoogste prioriteit heeft. Mogelijk wordt dat beleid dus nog ingehaald door een ontwikkeling als de MMDVM. Daarmee kun je repeaters maken die zowel gebruikt kunnen worden met apparatuur voor D-Star, DMR als System Fusion. Er zijn al tientallen van deze repeaters die tegen relatief weinig kosten te maken zijn in gebruik. Het bericht is niet helemaal nieuw meer, maar wel relevant. Door recente wijzigingen bij de CEPT is het nu veel gemakkelijker om als niet-ingezetene van Europa met een zendmachtiging binnen het gebied van de CEPT als amateur te mogen werken. Het wordt ook eenvoudiger om van buiten Europa tot CEPT toe te treden. Het land in kwestie kan daarvoor een zogenaamde verklaring van conformiteit opstellen en daarin aangeven welk van haar machtigingsklassen overeenkomt met een CEPT-licentie. Dezelfde wijziging zorgt er ook voor dat de onderdelen verantwoordelijk etergedrag en operating practice onderdeel van het centexamen kunnen worden. Vanavond op de sinds vorige week veel betere PI3 UTR is weer een lange uitzending van de Daily Minutes. Met onder andere dit keer een special over amateurs die in het verleden met hun vaardigheden de geheime diensten ondersteunden. Vanaf 10:30 op PI3 UTR.
Daily Minutes zijn dagelijks vanaf ongeveer 1900 uur te beluisteren via PI2 NOS. De uitzending wordt een dag later om 10:30 ochtends herhaald. Alle mail is welkom op het adres x@xdv.me. Dat is ook te vinden rechts bovenaan de webpagina van de uitzendingen www.pa0ete.nl. Een ballonnetje dat danst in de wind aan een draadje naar de zon.